Van zijn bed. Het huis van Polly.
zo zal blijken van geslacht op geslacht een slaaf te zijn. Jij blijft een nobele vrouw. Zoek niet naar iedereen, vraag het u. Geloof in mij. Mag ik niet geloven? Ik moet tot het laatste zoeken. Luister naar hetgeen ik u zeg, ik wil alleen wat goed voor u is. Dat goede dat gij wilt, ergert mij, dat goede. Thank you.
slav. Bij de kind. Moet ik nu het verschrikkelijkste zeggen? En ik het hoor, maar ik moet het horen. Men zei dat het een kind van hem was. Maar uw vrouw weet heel precies hoe alles is gegaan. Of zij zelf. Het. Ja, wel, mijn heer. Wat moest jij nu doen? Ik moest het doden. Ah, arme moeder, zij was bang voor het orakel. Wat had het orakel gezegd? Het orakel had gezegd dat het kind zijn vader zou doden. Waarom? Koningin is gebeurd. Gij zo schreien, want gij houdt van Oedipus in uw kast. Ik geloof dat geen zee met al haar water hun huis nog kan zuiveren van het vuil dat daar stinkt. Gij zult het wel graag zien en horen. Onze koningen voltrokken hun eigen ramp. En de pijnlijkste ramp? Is de ramp die men zichzelf aandoet. Ik hoef maar één woord te zeggen, het is veel gehoord. Jocaste is dood. Zij heeft zichzelf gedood. Gij hoeft het gelukkig zelf te zien. Maar moet ik het u vertellen? Moet ik het u vertellen met hetgeen ik moet voor mijn eigen ogen zien? Zij kwam razend het voorhuis binnen. Ze liep recht naar de kamer waar het huwelijksbed staat. Ze trok zich met beide handen de haren uit. Ze komt in de kamer, ze sluit de deur en ze roept Jos! Maar lang is ze zelfs zoveel jaren dood. Ze schreeuwt om het kind dat ze van hem heeft gehad. Dat hem heeft vermoord en dat bij haar andere kinderen heeft verlekt. Afschuwelijk. Ze werpt zich op het bed en ze huilt hier. Heb ik een echtgenoot gekregen van mijn eigen echtgenoot? Het kinderen van mijn eigen. Hoe ze dan om is gekomen, weet ik niet. Niemand weet het. Want op dat ogenblik stormt Oedipus binnen. Hij joeg ons van haar weg. Hij raast rond, hij roept, geef mij een mes. En waar is de vrouw die mijn vrouw niet is? Waar is de moederschuld van mij? En van mijn kinderen. Het was op de golen zelf een razend maakt. Wij... We stonden stil en we zwegen. En toen begon hij te krijsen. En alsof iemand hem opjoeg, raasde hij naar de deur van de kamer. En hij sloeg ze uit haar hengsels. En daar stond hij, vlak bij het bed. We konden zien dat Jocaste zich had verhangen. Het touw zat vast aan een balk. Hij zag haar en hij huilde van ellende. En hij maakte het touw los en hij legde Jocaste.
zichzelf aandoet. Ik kon maar één woord zeggen, het is vergoord. Uw kast is dood. Zij heeft zichzelf gedood. Jij hoeft het gelukkig zelf niet te zien. Waarom moet ik het u vertellen? Moet ik het u vertellen dat ik een enorme eigen hoofdstuk? Ze heeft razend als een rustig. Ze heeft recht naar de kant. Dat kunnen we alle vangers daar ook mee samen. Dat kunnen we alle vangers daar ook mee samen. And that killer motherfuckers done for me, son. And that killer motherfuckers done for me, son. That killer motherfuckers done for me, son. Gij zijt als een goed mens naar een slecht mens gekomen. Dan kun je vader, ik vraag het voor u niet voor mij.
ze dat vinden. Maar mijn meisjes, mijn jonge onbeholpen meisjes, wij zaten altijd samen aan de tafel. En zij proefden altijd van hetgeen ik had. Om mijn meisjes moet gij bezorgd zijn, Creo. Hoor ik mijn kinderen? Samenkomsten zullen ze u niet meer willen. Waarom? Terwijl zij feesten, zult gij thuis moeten zitten, blijven, wenen. Waarom? En als de dag komt dat gij zou kunnen huwen, dan zal er wel niemand zijn die de vervloeking en rampen op zich wil nemen van u en van uw kinderen. Waarom? Er is geen enkele schande die ontbreekt. Uw vader heeft zijn vader vermoord. Hij kreeg kinderen bij de vrouw van wie hij zelf gekend was. Hij zelf en jij hebben dezelfde moeder. Dat zal nu blijven verwijderen. Waarom? Wie zal u dan nog willen huwen? Uw school zal verdrogen en jij zult alleen moeten blijven. Waarom? Creo, jij alleen kunt mijn vader kost zijn. Waarom? Want ooit moet zijn gasten zijn trouwens! Creo, de kinderen van uw familie zijn nog klein, ze hebben nog alles nodig. Jij kunt het ze geven. Doe het! Beloof het mij. Creon. Ik ben op. Waarom? Als je groter zal zijn, kinderen, kon je veel meer zeggen. Terwijl je nu zei, hoef ik alleen maar te zeggen. Vraag de goden. Zeg me laten leven waar het mogelijk is te leven. Tegen mijn zin. Ik moet. Is het beter? Vlieg weg. Nee. Jaag mij het land uit. Gij hebt de wacht op het bevel van de goden. De goden haten mij. Dan zullen ze me wel vlug het land uit, ja. Zouden ze? Ik zeg alleen hetgeen ik denk. Breng me dan weg. Kom. Laat de kinderen los. Gaan we naar de koers. Gelukkig ook moeten laten gaan. Laat ze gaan.